Goedemorgen. Zij schijnen jullie alle hier te zijn. Dat is veel weet dat we hier alle kennen zijn. Ik wil hier eindelijk twee dingen bij doen bij deze bulletin. Gisteren van Russell Platt, some van ons zijn amnach. En hij vroeg me als actor hier wil bekend maken dat zijn mamen, Peter Plattchen, die had hier veel jaren gewoond man kans. Die is, Peter en Annie zijn in Mexico van de dus ik kan verstaan dat Peter Annie heeft een operation aan ihre schulter, oder soll dem ha, deze deel. Wenn al veel video heeft gehad met Annie klaar de nerven, ja, de operation is nog niet geweest, maar die zal zijn. So hij vroeg dat ik dat wil zeggen en ik bedank me daarvoor. Ik zei dat we het fijn dat ons gevonden had en waar we beden voor Peter en Annie als die in Mexico zich laten opereren. Annie dat. Jo, welkom hier. We zijn top en ik had het vertrouwen dat we zijn van nu als zo'n lied wat zijn naar de kerk gekomen. We hadden alleen het niet, wenn dat ik hier zie. Wenn we alle top zijn over deze alleenheid wat we hebben, dat we ook van de waren een alleenheid dat we worden kunnen bij de huis voor zeggen, you know what, God zijn woord is wonderful en God zijn woord heeft een antwoord en mijn leven te van de. Dit is een ding wat mij eenmaal heeft ooit je duurzaam leven en mijn in het leven, want ik heb met mensen op gezeten dat we kunnen God zijn woord, we zijn opgewassen met God zijn woord, we kunnen even lezen, dat kunnen sommige mensen ook niet, maar we zijn dus ganz bekend met God zijn woord. En aber somehow hebben we manchmal een zware tijd dat we dat mal karakter van Deo mal kan aanwenden, mal gelijk uit de Bijbel van Deo en mijn omstandigheden wat nemen en leven daarmee. Een beetje zoals wanneer ze aan de komen, wanneer we de gans vol eten worden hebben. You know what? Some van ons als mannen, wanneer Jezus zegt ons ook, wanneer du aan die komen en jees, dan wordt u zijn oude vrouw, die heeft al verschillende, als du rijdt aan je kerk, of dat is een freezer, of somehow. En we als mannen, we weten dat we als laatste eten. Maar zal de dag eenmaal komen dat het nu wordt van die afhängig zijn, dat du een smaanvaart kijken, dan moet u weten, dan wordt het kracht door opheren. Van daar wieder worden we niet meer smaanvaart hebben, of we worden zwak de eetzakken kennen. Dat is een beetje zoals sommige lieden met de Bijbel jet. Zij bekend met, maar ik weet niet dat ik die unbedingt kan krijgen en mijn omstandigheden van deel om uit de Bijbel een vers nemen. En nu zeg ik me de vers, waar ik de nächste schritt voor neem. Dit heb je eigenlijk al veel meer gezegd, maar ik zei dat waren. Dit is een gemeenschap wat er broekt tussen mij en God, tussen die en God, omdat du zijn woord ontvangt veel te rekenen. Wanneer die gemeenschap door niet is, dan zijn woord dus een fijne boek. En ik verziek door nou te leven zoals we dat dan hebben. Iedere maal komt einer wohan en dan zei je de lied, well, dit is zoals we dat hebben. Of dit is zoals we dat hebben gehad. Hoe besturen dit? Anyway, dat is really niet graag wat de boodschap is, maar de boodschap wat ik meen is, ik vrij me van jou dat we in een tijd leven, waar we kennen en de Bijbel neergaan, en in deze tijd, waar we meest allemaal al van je reden, de laatste 2 jaar, heeft onze kerk, of ons land, of deze wereld, heeft de omstanden gevangen, wat we 2 jaar terug nog niets van je oont hebben. En zo, en best je omdat heb ik de boodschap van jou. Zo de boodschap is een vrouw. Waar zal ik me in deze tijd, en wanneer ik zeg deze tijd, dan denk ik nu krijg ik aan onze tijd, waar we bijna zijn als wereld, als ons land, of als onze omgeving. Maar waar zullen du en ik ons in deze tijd verhouden? Ik hoop de vrouw die maakt sens. Wat is deze tijd? Wanneer ik van jou rede van deze tijd, dan red ik niet unbedingt plus van dit generation of van in deze tijd. Dan heb ik besonders de laatste 2 jaar im zijn en ook met dat im zijn, wo je dat nu wieder. En wo zullen wieder gaan, wo wordt het aankomen? Deze laatste 2 jaar
die zijn nu meesters. En wat ik meine dan met die 2 jaar, die zijn nu meest 2 jaar. Ik sta van jou hier, dit is nu bloos Ronald Kornelsen, maar ik leef, we zijn ook meesters anyway. Niet wenn die convoys en al die dingen, maar ik leef deze tijd als bloos meesters. Nicht wenn die convoys en die protests, dat is niet dat. Maar anders, onder dat, wordt de tijd ook je al ändern. Ik don't, we willen ook niet van dat reden. Maar van wanneer ik red van deze tijd, dan red ik van in de laatste 2 jaar, wo we zijn geweest. Die hebben ons al verschillende geleerd. Die hebben ons ook al verschillende proeven door hergesteld. En some van ons hadden het al zeer gefeild. Als natuurlijk zijn we in veel vreemde tijden gekomen. Dingen wat ons prima uitgerepen hebben, wat uitgesteden. Ja, we hebben met Einzelheiten te doen gekregen wat we ganz vreemd te werden. We hebben nu geleefd voor een paar jaar, wo dat thema van COVID-19 en van restrictions en dan nu ook nog van de vaccine of de impf, dat thema heeft zeer veel ingeholingen controle. Niet alle, maar het veel meer. We hebben moest zeer persoonlijk top ontvangen met regierungsregeln te schaffen, zoals we ook nog niet eigen durven. Dit heeft ons in ons tägliche leven einfach in Engelschheid gemerkt. Dit hebben we ook gemerkt, dat du en ik hebben meer moest, oder meest vielleicht niet gewählt, dat we ons moesten inlaten, wat dit aan in ons land, wat dit onze regering. Dat hebben we niemals zo zeer gefeild, oder zo zeer moest als de laatste paar jaar. En dat, dan hebben we veel daarvan gereed. Some van ons hebben veel gelezen en verzocht klug te worden in dat. Maar anyway, we alle zijn aan dit plus neergekomen. We hebben veel informatie over dit gehoord. Nu, vandaag zijn we hier. En vandaag waar we dat al aan, dat some van ons een zeer verschillende idee over dit alle toe. En dit is waar we vandaag wel van reden. Einer leeft sterk deze wijs, en de andere leeft over sterk de andere wijs, en we zijn over breder. We horen te dezelfde kerk. Einer die denkt sterk uitwijs over de vaccine, de andere die denkt sterk anderwijs over hetzelfde ding. Over andere dingen van wat we dan reden. Einer feilt dat het is neidig dat we ons involven met protesten, jeng aanstalen en ontvangen te vechten voor onze freedoms en onze vrijheden. De andere heeft het klaar, zo moet niet. We zijn het dat we dan verschillende reageren, dat is het woord, we hebben verschillende wijze van met dit te handelen. Einig treft ons alle en we zijn meid van al dit. En yet, we moeten met hetzelfde stof weer. Even vandaag in de boodschap uitmaken dacht ik zo, ik hoop de lied worden niet meid zijn voor de boodschap ontvangen dit. Te some van ons is dit ganze van de laatste 2 jaar een grote ding geworden. Te some van ons zijn some van die dingen zo groot als een zin geworden. Zo klaar hebben we dat. En dan willen we het op aan voor de nächsten is het plus een kleine ding. De leeft zijn dag meest zo wie dat irgendwo maakt deze entscheidung. Dat Jan denkt ganz anders als ik dacht. Plus een kleine ding. De vrouwen hebben mij helemaal nooit gekomen. Zijn we er nog op dezelfde gezien? Hier dit alle in een kerk thuis. What about mijn goede vriend? Die hadden het ook al niet alle zoals ik gedacht had. Oder dan de grootste vrouw is bij hem nog. En woon Königreich. Voor wem schaf ik überhaupt nog immer? Oder voor wem schaf mijn vriend oder mijn broeder? Heeft hij dat nog klaar? Zijn we nog christelijk? Oder zijn we over hem al weldig geworden? Wo zijn we nog in deze tijd? Wo zal ik me verhouden in dit alle? Is dit een laatste aanvang van dat we als kerk worden uit een einbreken en verkruimelen
En over den te meerdere kleine groepen die vervallen zijn. Zo'n dingen als dit hebben we gezien. Die zijn passiert in andere kerken. Die zijn passiert door een tijd op veel steden. Veel meer kijken we terug van de eerste dagen en denken zo, nou wat komt er dat die familie of die kerk of op jane stad, dat allemaal alles zo vervallen is. Maar we kijken we terug en we wonderen ons dat zo'n kleine ding, zo'n grote ding heeft kunnen geven. En we zijn gepuzzeld door even. Een dag, en die dag is dichtbij. Oh, dat vielleicht is de dag nu al hier. Maar dan worden we alle terugkijken naar deze tijd. Dat is één ding, dat hebben we geloten over zijn. Dat gaan ze zeggen, dat u een echt levende wereld blijft. We worden een dag alle terugkijken naar deze tijd. En dan worden we kunnen zien wat we gedaan hebben en wat we hadden zullen anders gedaan. Vandaar zijn we bij mij een beetje zo een spoorbeest. Waar zal ik me verhouden in deze tijd? Waar zal ik me verhouden in deze tijd? We hebben vandaag 3 punten. Nu wat we kijken wel. Dat eerste, dat nou ik even plus deze krijg, deze vrouw. Waar zal ik door deze tijd komen? En dat ik wat sterker en beter uitkomen. Dit is wat de grote vrouw is, dit is wat nodig is, dat u en ik in deze tijd, dat klaar hebben, dat ik er op zo'n wijze schaffen, wat mij wat handleiden om sterker en beter uit te komen, durst te komen. Wie worden durst, deze tijd durst komen. En ieder probleem wat u en ik binnen zijn, daar komen we schließlich durst. Want we zijn leven blijven. Zo de vrouw is, waar we durst deze tijd komen. Want je wel blijven naar 2 Petrus. 2 Petrus, het 3e kapitel. En dat is het kapitel waar het verschreven wordt van waar de wereld vergonnen wordt. Of waar sommige mensen geloven dat God heeft zijn verspreken niet gehouden. En dit zo lang. En over den some van op te geven. Maar dat is een beetje de indruk. Een dag is het 1000 jaar is het een dag bij God. En dan komen we bij al de vers. Zo, de tiende vers redt van waar de hemel wordt vergonnen, er wordt een grote kracht gegeven, de elementen worden versmelten. En dit hebben we alle voor ons. Dit weten we, dit komt nog. Maar we zijn nu nog niet bij door. We zijn nu kracht in deze tijd. Waar we vandaag bijna zijn. En zo hier is de vrouw wat ik wel aan ons naam wandel. Want dit om ons alle vergonnen en opgeleist worden zal je dan niet bemühen, heilig en vroom te leven en door nu luren dat God zijn dag komen mocht en methelpen dat het bald passeren kan. Dat is de dag van God, dat is de dag van God de hemel wordt en brons zaten en dat wordt de wereld gemaakt is, der het versmelten wordt. Dan is de 13e vers, waar de antwoord bijna is. Wie over? En ik lees dit zo geschreven, wie? Ik lees het. Wanneer u de Bijbel leest, is mooi weer dat het zegt wie. Nu weet je, nu heeft het met ons te doen. Veelmaal in de Bijbel dan vingen we dat dit jaar aan. Dus krijg je hier ook. Die andere dingen passeren. En dat wordt passeren. Maar nu komen we wie. Nu, wie zijn hier nu? Something special. Nu kijk, 13e vers. Wie overhouden ons om God? Zijn verspreken dat hij een nieuwe hemel en een nieuwe eerd schaffen wordt, waar alles wordt gerecht zijn. 14e vers. Door wij en lieve bruiden wil ze door nu luren. Ik lees dat woord, dat kreeg mijn, dat mooit ik. We luren nu something. Nou wat lust u van jou? Want die kinderen die worden gevraagd hebben, mama dad, nou wat luren je? Nou, want je wordt omgedraaid had de kinderen gevraagd, dan worden die kleine kinderen zeggen, oh, ik luur naar mijn birthday, of ik luur te Weihnachten, of ik luur wanneer we zworen, whatever it was then, vielleicht de zon am Gotteshof, of ik luur voor this weekend, because dan werden we zo wat doen. Nou, wat luurst u? Ja, nou, wat kijken we verder was? Hier zegt het, wie luren, streeft door nou.
Dat is een Plattdeutsch woord wat we op Engels willen zeggen, ziet vlietig, oder be diligent. Streef door nou, dat je worden vrede hebben. Ha, door. Dit is de tijd waar we bijna leven. Streven door en echt door nou, dat we worden vrede hebben. In rein, in vele zinnen, wanneer hij komt. So, dit luren, op Engels, wanneer je een Engelse Bijbel had, dan wordt het zeggen, we checken. We checken verwijs. So, ik lees dit woord, we luren of something. Tiana tijd als ik als een kleine jong werd, dan van mijn dad werd wasje voor en mijn mama, ik weet het vanaf, ik kan beter verstaan dan staan, maar ik weet dat mijn mama die luurde dat papa in huis kwam. Dus waar we woonden, wanneer papa weer in een stadje was, dan gingen door lichten te zijn, wanneer die van de stad naar huis kwamen. Ongeveer 35, 40 minuten eier de lied thuis werden, dan weer door een ei was, en door kon we zijn, wanneer door licht werd, dan kwam somebody naar huis van de stad. En zo manchmal moeten we ons dat dan duidelijk, oh dat is papa, we zijn 40, die komt nu, we luiden dan nog. Maar dan passiert het dan manchmal, dat we worden en dat rein, te die tijd hadden ze niet brengen en al deze dingen wat we van de eerste dag hebben. Dan wordt hij rein, dan wordt er nog manchmal te veel water gewaast en dan schaft het niet, dan moest het 40 hingen wees blijven. You know what, dat weer die tijd. Allemaal, mijn dad is aan mijn huis gekomen. Maar ik weet manchmal, wanneer hij naar huis kwam, dan weer de vrouw, wo deed het? You know, we hadden het niet gereed, we die blad en waag, blijf stek. You know what, oude aangedraaid, wanneer we gingen naar huis kwam, dan weer de vrouw, wo deed het? En dan worden we antwoord zijn je vast. Nou, ik wil naar huis. En ik neem die gelegenheid, of ik neem die je voor en ik voer dat stil en blad neer en ik hoop dat ik weer thuis kom. Of ik voer hem stroom neer en ik me zet dat op, you know, ik dacht ik weer thuis komen en werkelijk ik kwam thuis. You know, wanneer we thuis werden, dan werden we veel geschichten vertalen. We hebben even wat beleefd. Waarom? Want we willen naar huis. We hadden dat een ziel. We willen naar huis. En ik van de eerste dag aan ons denk, en dit is een tijd waar we bijna zijn, dan dacht ik ook aan, dat wordt wel wondervol zijn, want God van jou, du en ik, maar we worden van jou voor Jezus staan en Jezus voor ons ook voor jou. Hoe komt het dat du best bij hier komt? Waarom juist gingen wij eens op? Zoals veel andere mensen deden. Waarom best du bij hier komt? Papa, hoe komt het dat du naar huis gekomen bent? En dan worden du en ik zeggen, ik had een ziel hier aan te komen. Ja, dat werd tof. Ja, mijn vrienden hebben mij ook gechallenged. Maar ik wist me veel niet. Over Jezus, ik had die ziel. En yes, we hadden COVID-19. Yes, ik werd een jonge man of een jonge vrouw. Ik had deze verzoek. Ja, ik moest me veel meer uit over. Ik leed het waar alle dag. En ik hield die ziel, because ik wil naar huis. You know what, die dag is slecht dichter bij je sturen echt het leven doen. Dat doen echt voor ver God doen. Of course, we worden dan te God zeggen, en het is alle dienen genode, het is alle dienen eer. Maar en deze ganze tijd had ik mijn streven dat ik wil naar huis. Zo dat is niet ik wat in de toekomst nemen, dus ik heb me gleich. Maar van jou zijn we graag hier. Van jou zijn we in die tijd, waar we waarschijnlijk een paar jaar wieder worden zeggen, wie werden door. En we worden een paar jaar wieder ook aan de kracht zijn vielleicht, wat we hadden kunnen anders een beter gedaan. Maar van daar zie ik in deze tijd, de vrouw aan ons is die focus, die streven, immer nog klaar, hoe je het gaan. Oder hebben we ons laten wat verbroedelen, hebben we ons laten wat grijf maken, en ik had het van daar niet meer klaar. En wanneer God van daar in kracht moet komen, dan wordt het antwoorden. Oder dan moet ik met haar gaan, oh yes. En dit had ik nu ontstoot niet gedacht. Ik heb me met 6 wat vertiefd. En ik zie, wanneer ik me met 6 wat vertiefd heb ik mijn ziel verloren. Wat weet ik er heb als ik mijn ziel, ik zei nu dat ik al verloren zie gewoon met mijn ziel. Maar wat wil ik weten, wat wil doen echt weten van jou, als we ons focus maar eenmaal verwest hebben.
Waarin we kampen man kans. Yes, we weten er is veel falschheid alle wegen rondom ons. En dat falschheid schijnbaar neemt plus meer toe. Wo weet ik nog hoe ik zie? Wenn du en ik wel niet ons versaderen en deze falschheid wo we bijna zijn. Wo weet ik als ik nog helemaal geestlich oder himmlisch denke, oder zie ik ook vleeselijk worden en vang ook aan te feiten. Heeft mij dat al beïnvloed? Zie ik beïnvloed in deze tijd, wo ik bijna zie. Hier is veelmaal waar de kamp zo heet geworden is. En dat is waar we veelmaal niet in worden. Dat mijn invloed, of wat ik mij loop met beïnvloeden, heeft er al gemerkt dat ik niet meer loe. Ik streef niet meer naar dat God komen wordt. Ik streef niet meer naar dat eng. Wanneer we ons laten beïnvloeden van de weltliche dingen rondom ons, dan wordt het ons verdorven. En we worden verliezen. Hoe weet ik dat? Best u van jou bezorgd, dolle bezorgd, omdat deze wereld, waar we bijna leven doen, dit land waar we bijna leven doen, dat we worden in de freedoms leven kunnen. Is dat voor die een grotere bezorgnis geweest, als dat die Nova en zijn zeil wat vrijheid ving? Hoe best? Hast du klaar? Op zo'n weg als we gedacht hebben we helemaal klaar wat das kingdom, de koninkrijk van deze wereld, dan reden we van de vrijheid im land. Dus we hier alle worden gleich wie dat ik ook. Dat is zo een ding dat wordt op hier. En dan hebben we nog dat himmelrijk, waar mensen in deze wereld worden vrij. En die vangen zich om te vrijen voor wat in de eeuwigheid is. Dat is ook een vrijheid. En wonders van deze twee rijkdoms schaffen du niet. Hebben we dat ziel nog helemaal klaar? Wat is mij en die wichtig geworden? Dit zijn de dingen maar wat we hier challenged zijn. Dat we ons ziel verleren doen. Ik kan al zeer bezorgd zijn geworden over de vrijheid in dit land. En ik had niet aan gedacht dat mijn Nova op Emma verloren is. Heeft me niet geklikt. Dan heb ik een ziel verloren. En die moeten fresh opzielen. Vielleicht zijn de eenzamen rondom mij eenzaam gebleven. Während ik mijn tijd spende om voor deze wereld te schaffen. Vielleicht om geld te verdienen. Die weet vroeger. Over die wat geestlich krank zijn. Die heb ik helemaal getroost. Wenn ik had niet dan gedacht. Ik had dus onzes wat gedacht. Nu komt de vrouw van Jezus zelf. Dat is mijn tweede punt. De vrouw wat Jezus verstalen deed. Deze week als ik aan deze boodschap studeerde, kwam ik over deze vers en ik dacht zo, dat is op eerst een beetje interessant. Had ik in mijn leven zo opgeknakt. We hebben in de laatste tijd al jaren wilt van alle restrictions worden doorstegen. En we geloven dat veel van dit is, niet nodig. Maar we verzekeren dat in respect te houden voor onze regering. En we zijn ook schuldig dat we dem respect houden. Deze week, als ik uitmerk, dat ik een bijzondere gelegenheid naar Winnipeg, naar mijn regeringshuis te komen. En zetten door met een regeringsman op. En ik voel me nog geëerd dat hij mijn eigen lot had op. Ik vroeg als ik kon en hij wil ik zo. Ik wil hem doorstalen wat het schaffen deed. Maar zoals de wereld restrictions zijn en wie door bang voor zeker kerk te gaan. Ik wil me maar antwoord over dat doel zetten. Maar dan als ik voor dit alles bereid maken deed en ook door weer en ook een goede tijd hij had, dan heeft mij dus versen van op eerst aan onderscheiden. Lucas het 18e kapitel. Daar hebben we de afsnit waar de eierreichste rechte is. En dan is door de weetvrouw. Dit is een goede bijspel.
En dan hebben we door de weetvrouw, die veelt dat aan de rechter, dat de rechter wordt voor haar aanstaan. Dat beeld, excuse me, dat beeld wat we hier uitvingen is, dat hier is een weetvrouw, die is een eierlijnheid, de weetvrouw die wordt niet raar behandeld, de weetvrouw die krijgt niet door eieren. En de rechter, dat is zo'n, die kümmert zich niet. De rechter, die is oké, dat de weetvrouw lieden dat. De weetvrouw, die komt immer waren en immer waren en immer waren en vraagt nu help. Dat hebben we door de vers. Zo, dat is wat we dan moeten lezen. En dan komen we bij de 8e vers. Dit zijn Jezus in de wereld. En ik lees helemaal naar de Bijbel te checken. Wat zegt Jezus? Ik meen, nu hebben we de weetvrouw hier. En zo zegt hij, verstoor dat als van een lange tijd uitgekomen. Die veelt het aan something. En die veelt het. En die heeft immer ware vrouw. Dan komen we achter vers en dan zegt het. Ik zeg junt. Dat hier, dat hij aan zijn bult. Waarom zijn we daar als dat? Zijn bult, dat heet zich toch dus zijn bult, niet? Wat doe je hier zingen, want eldere tuin zei, doe dit, zijn bult. Dat is Plattdeutsch, op Engels dan zeggen we speedily. So Jezus zegt, ik zeg je dat hij aan zijn bult te rasch verhalten wordt. Nou, de weetvrouw heeft nu wel verlang. Nu je veel als het al lang was. En Jezus zien weer, zijn bult wordt dit aankomen en dan wordt hij art verholpen te de gerechtigheid. Als ik reed me ook gereed nu met de regeringsman te reden, dan dacht ik zo, hey, wordt dit prima om mij aantreffen? Zo wat, want dit prima wordt alle voorbij zijn, wat we dan nu aan deze tijd hebben met gedeeld. En wie worden kunnen zeggen, dat is alle voorbij. Jezus had hier een vrouw. En dit is de vrouw, waar ik ans van de wil vrouw. En toch, wanneer de mensen zien komen wat, dat meint, de problemen worden nu alle weg zijn. Wat hij op eerd ook geloven vingen. Zie ik eruit, wanneer de regeringsman mij wordt vrouw en zei, nou, Ronald, wat is die wichtig over het ganze ding? Hast du zo'n geloven? Als du nog geloven en je niet kerk, veelt er nog kerk te hebben, als du nog geloven? Nou, ik wil leven jou. Maar Jezus, hij vraagt bij eenmaal de vrouw, deze dingen, die wordt zeer bult haar raar gemerkt, maar wat er geloven zijn nodig. En dat is de vrouw, dat is in deze tijd waar we bijna leven doen, dat moet ons wichtig zijn. Als dat geloven met wat we schaffen, of schaf ik met een aanstelling wat mij zwaar merken deed. Nu gaan we naar de derde punt. Hier is het in Openbaring, het 2e kapitel, waar de kerk de warning kreeg dat ze afgevallen werd. Want ik van jou ver ons hier sto, is niet dat ik leef dat we afgevallen zijn. Maar ik sto van jou als een van ons allen en zei, we stonden in deze je voor. We moeten wakker zijn, we stonden in deze je voor ook af te vallen. Ja, Openbaring, het 2e kapitel. Nou, de engel van de gemeente in Efeze schreef, dit zegt hij die de 7 sterntjes in zijn rechte hand houdt en met een man de 7 gouden lampenholen jeet. Ik weet om die woorden, die arbeid en die geduld en dat du de verleidende mensen niet verdragen kost. Du hast die uitgeproefd en die vergeven apostel te zijn en die dat aber niet zijn en hast uitgevangen dat die leiden zijn. Du hast geduldig uitgehouden en best niet mee geworden. Om mijn noemen zien halven en te arbeiden. Aber ik ha dit jij en die, dat du van die eerste leven afgekomen bent. Denk eraan waarvan du gevallen bent, keer aan en dat waren wat du am aanvang deed. Wanneer du doch aankeren was, waar ik komen in den lampenholen, wanneer du niet aankeren was, waar ik komen in den lampenholen van zijn steed was te nemen. Zo deze kerk, die kunnen zeggen, die werd afgevallen. Die wisten dat aber nog niet. Nou, dit is een zeer
Allemaal je steht im Sinne, wanneer mij bij iemand weer zegt, hey, dat wat du das, dat is aardig. En ik weet aber niet wat aardig is. Dus dat gleich keiner van ons te zijn. Dat krijgt ze de schuld hingen, want zij de paste had je doen om er probleem uit te rekenen. En dan had ze de antwoord geschreven, ze had zich alle aanstrengingen gemerkt wat er jeet. Tim zijn de rijkste antwoord te krijgen. Ze schreven die aan en de leraar die merkt eentje iets te hebben. Alles wat ik weet is aardig. En ik weet aber niet wat. Dat is op zijn geval zeer te opmerken. Wanneer u en ik aardig zijn, willen we dat over jaren weten wou, niet? Mij vroeg me eenmaal en zei, hey, wanneer u aardig bent, wist u dat weten? Oh, nou dat is groot mijn probleem. Nee, dat wil ik niet weten. Ik wil niet meer weten dat ik aardig ben. Ik wil bloos, dat is goed, zo zeg ik dat ook. Ik heb me uitgedacht dat dit is goed. En zei me bloos niet bij eenmaal nog, dat dat aardig is wat ik doe. Kost er en die ook nog maar veel dat het staat is? Ik geloof dat hebben we allemaal beleefd. Enerzijds dan spazier ik met een lied. Ik wil met een lied spazieren. Ik kan een beetje. En ik ben een beetje weer niet van onze kerk, maar ik kan een beetje. En als ik thuis weer, dan dacht ik zo, dat ik voor deze lied einfach bloos moeten. De man moet ik dit zeggen en de vrouw moet ik dit moeten zeggen. Dit is je probleem. Als ik me ervoor ruim, misschien het een beetje schwierig. Ik wist niet waar ik het moet zeggen, onder dat ik het plus voor doen. En zo, als we het op zetten deden, nou ja, ik had het hier een beetje in mijn mind. Hoe ik dit kunnen zeggen, dat het moet niet passen. En als we dat vertalen doen, dan maar eenmaal dan zegt deze vrouw, zegt ze, dat ik ha zo'n trouble. Ziet ze? En dan zegt ze, krijgt hem trouble wat ik er wil zeggen, wat ze had. Dan dacht ik zo, nou veelt het dan nu nog dat ik dat moet zeggen, heeft ze nu zelfs gezegd. Die het zo lang, dan zei de man, zijn trouble, wat ik hem wil zeggen, wat hij had. Zo nu hadden ze beide gezegd, wat er trouble werd. Zo werd het dan nu nog nodig dat ik dat moet zeggen. Stel, ik dacht zo, ik geloof dat er toch en daarna nodig dat ik voor en mijn beste weeën, waar ik er zei en ik wil om zijn. En als ik er zei, of als ik dan zei wat zij dan nu bij gezegd hadden, dan voelde ik dat, naar mijn mening, dat ze voelden zich beide zeer gesleeuw. Dat was niet het eng van de goede gemeenschap, maar wanneer somebody die bij iemand zegt, du bent gepleegd met dat wat du zelf zegt, wat du gepleegd bent, waarom gleich ik dat niet? Had u een acte van de nog klaar? Wel ik dat weten hoe ik zie. Deze kerk, die weer aan een eigen hebben. Zij hadden de eerste leven verloren. En God zegt, je wordt je einfach maar te bekeren daarvan. Repent. En wanneer je wordt even komen, dan ga je dem leven je boom verjunt am zevende vers. Dat weer een kerk waar het busy werd. Zij wisten wat aardig werd. Zij wisten dat zij niet kunnen met de eierrechtigheid op zijn. Zij werden smart. Zij schaften, zij werden busy, zij hadden veel dingen aan gaan. Alle ihre arbeid wat zij deden weer, maar somehow op zo'n wijze opgeleid, dat zij dat niet weer aangeworden, dat zij schaften niet meer als zo'n kerk wat werkelijk Jezus gleich deed. En dat is dat ding waar ik van jou wel ons, mij en ons alle om hart leid. Hast u dat van jou klaar? Dat du werkelijk Jezus gleich deed. En dat die leven te Jezus die drijven deed. Hebben we dat klaar? Dat is nu dan vertrekbaar de gemeenschap waar ik am aanvang van reden deed. We brokken deze gemeenschap, we brokken deze leven, omdat God zijn woord kan veel waard zijn. Deze kerk had het aber somehow verloren. We zijn van jou, we zijn in deze tijd met een grote invloed rond ons, dat ook we dit kunnen verliezen. Jezus had niet meer de bovenste invloed. En hij zegt dat het licht wordt waargenomen worden. Dit is dat licht, nu wat de wereld kijkt. Dat is niet de dag niet meer. De wereld die kijkt naar die, die kijkt naar hun. En die zijn niet meer dat licht. De wereld moet omdraaien en zeggen, die doen dat nu kracht zoals wij. Dan kijken we niet naar kleider, naar haar, necessarily bloos naar uiterlijke dingen. Dan kijken we van, met wat voor een instelling wat je redt. Met wat voor een instelling wat je schaft. Nu de laatste punt, dit is het ziel.
Filippa het 3 kapitel, de 14e vers zegt dat ik prijs verder was. Omdat ik dit ziel wil erlangen. Filippa het 3 kapitel, we hebben ons den vers lezen, 14e vers zegt is dit. Ik jaag over dat ziel los. Den prijs te krijgen, waartoe God mij van hemel en Christus Jezus geroepen heeft. Ik jaag, of ik streng me aan. En 2 Petrus 2 laten we eerst dat we zullen door nu streven, dat we worden door des vrede komen. Des vrede wat rammen ons wordt zijn. Rammen mij en die wordt het leven vredelijk zijn. We worden geen vrede bij. We durven ons gaan zanken, we durven gaan feiten, we durven gaan strijden. We zijn vredelijk. Ohne Fehler. En Offenbarung, de 2 kapitel, hier weer het, wie zullen de ontdenken van wat zijn we afgevallen. Hast du de leven te Jezus Christus van jou niet klaar voor die, dan moet je doen, ik boeste dan, zegt het. Hoeveel je hier tot mensen opstaat en zegt, ik had een zin te bekennen. Ik zeg, ik heb mijn leven te Christus verloren. Hast je iemand hier mensen dat bekend heeft? Woest du alles een stap bekennen? Mijn leven te Christus is mij kalt geworden. Ik zie met andere dingen in leven vallen. De kerk in Offenbarung hebben een rood, die zullen zich ervan bekeren. Hart dat immer nog klaar dat deze leven, deze eerste leven, which is de leven te God. Dat is het in de Bijbel zegt, het eerste, je zegt zo wie zelfs God gleichen met ons ganze hart, met onze ganze ziel, met onze alle kracht. En dan ans nächsten, so gleich als ons zelfs. Es staat immer noch klar. 1. Korinther, dat 15e kapitel, de 58e vers zegt, dat we zelfs standhaft blijven. 1. Korinther 15, vers 58. Door wij in mijn lieve broeder stoot vast. Laat je niet omschmieten. Neemt immer toe en je arbeid voor dem Herrn. Denk eraan dat de arbeid voor onze Herrn niet vergeefs is. Stoot vast en de arbeid voor dem Herrn. Ik schaf voor dem Herrn. Zoals een Schluss om deze boodschap op te brengen. We leven in deze tijd, waar du en ik verzocht zijn. We zijn verzocht ons te zanken. We zijn verzocht ons te denken, oh, wanneer du dat is, dan doe ik dit. Of wanneer Jana dat is, dan doe ik dat ook plus. We merken onbedachte entscheidungen. Deze onbedachte entscheidungen, die kunnen ons veel trouble brengen. Waar we wakker zijn. Waar we klaar hebben met wat van hoort, schoof ik verder was. Wat voor een soort gedanken heb ik? Wat denk ik over mijn God? Wat denk ik over mijn broeder of over mijn vriend? Hast du dat van jou klaar? Dat du loos naar dat ziel te erreiken? Wanneer we van jou worden voor God stonden, dan worden we te God zeggen, ja, die krikken, die weer veel van water. Die wei, die houden veel blad. Maar ik had het klaar, ik wil doorgaan. Ik weet wel eens wat te verliezen. Ik weet wel eens, en dat is wel te stonen als mij een beetje van is. Wenn ik wil naar huis. Ik gleich die God. Ik schaf er nog dollar en die arbeid te zijn. Best u van jou rijdt met mij top, of ik zou vielleicht liever zeggen, we van jou alle. Ons voor God stellen en zeggen, God, erforsche mij, proef mijn hart. En dan te God zeggen, en God, wanneer du mij dat was wezen, dat ik hem met een oprechte instelling gedacht en geleefd, dan zie ik wel eens boete te doen. Wenn ik loer naar dit ziel. We hebben opstaan, we beten. Voor God, du bent wondervol. Ik dank die Vader voor die woord, voor die leven, voor die geduld. Dankzij dat we kunnen verder kijken naar de stag van wie worden bij die aankomen. En du was ons zeggen,
Ja, dat we har onze arbeid goed gedaan. Kom neer. God, maar we erkennen dat we leven van jou en deze tijd. God, we erkennen dat en deze tijd, dat we ons zoveel mogelijk laten beïnvloeden van dingen van in deze wereld. En wij dat we ons laten van deze wereld beïnvloeden, waar we dat al aan, dat ons zijn dingen wichtig geworden, wat ons niet durven zo wichtig zijn. Oude dingen zijn ons onwichtig geworden, wat ons zo zullen wichtiger zijn. Ik bid van jou, Heer, voor mijzelf en ik bid voor ons allen. Proef ons hart uit. Check ons thuis. God, zijn we woe beïnvloed? Hebben we onze eerste leven te die verloren? Of zijn we zwakker geworden die? En hebben we ons leiden laten van de invloed van deze wereld? God, van jou komen we verder. En Heer, wie vrouw, was u ons brieven. Ik wens je alle je ogen toe. Maar wanneer u met dit met aanbest, dan heb ook u die hand op. God, wanneer u mij was wezen dat ik zie am orreste was, dan zie ik wel eens boos zitten dan. Voor am hemel, wie willen jaren, die aan je zijn, wat met een klare ziel ver weg, naar dat hemelse ziel draven dan. Zijn ons en leid ons in Jezus' naam. Amen.